Ploperdoploperdoplop. Ik ben Kabouterplop en samen met mijn vrienden kun je me altijd in mijn paddenstoeltje vinden. Dit hier is Kwebbel, die praat en praat en praat. En dit is Luid, die slaapt van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Dit hier is Klus, die knutselt toch zo graag. En ik zal nu vertellen wat er is gebeurd vandaag. Ploppertjes allemaal. Vandaag ga ik een mop met een baard vertellen. Ja, en dan bedoel ik niet dat ik een hele oude mop ga vertellen, maar echt een mop met een baard. En nu zullen jullie zich wel afvragen, waarom heeft die mop een baard? Wel, dat zal ik eens vlug vertellen. Het begon allemaal deze morgen in mijn melkherberg. Iedereen was op bezoek in de melkherberg. Het was een gezellige drukte. Ik ga iets heel speciaals doen. Ga je plopkoeken eten? Plopkoeken eten is toch helemaal niks speciaal? Nee, maar het is wel lekker, lekker, lekker. Ik wist, laat me nu eens uitspreken, hè. Nee, ik ga mijn baard laten groeien. Plopperdeplopperdeplop, jouw baard laten groeien? Jazeker, want ik heb gehoord hè, dat alle knappe kabouters lange baarden hebben. Ja, en eigenlijk heb ik nu al de langste baard van het hele kabouterdorp, hè. De langste baard? De grootste mond, zeg je? En bovendien is mijn baard veel langer. Klus, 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 maar dat is niet waar. Plopperdeplopperdeplop, ik heb een goed idee. Ah ja? Ja, we houden een baardwedstrijd. Ja, we meten de baarden en wie de langste baard heeft, krijgt een taart. Wie doet er mee? Ik natuurlijk. Ik ook. Luier de lui. Zie hoe lang mijn baard is. Ik denk dat ik daar heel moe zou van worden. Lui, jongen. Ik kan jouw baard toch ook meten terwijl je slaapt? Ja. Ja? Oh ja, dan doe ik mee. Ik doe ook mee. Kwebbel de kwebbel de kweps, malletje. Dat kan toch helemaal niet? Ah ja, kaboutermeisjes, die hebben toch helemaal geen baard? Mijn kabouteroma had anders wel een snor. Dan ga ik nu mijn meter zoeken en dan verwacht ik jullie straks terug voor de baardwedstrijd. Een uurtje later zaten we allemaal in de melkherberg om te meten wie er de langste baard had. Ja, alleen Klus was er nog niet. Zeg, waar blijft hij nu? Ja, Kwebbeltje, misschien wil Klus al niet meer meedoen aan die baardwedstrijd. Ah, ja? Ja, ja, omdat hij zeker is dat hij niet de langste baard heeft. Ah. Ja. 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 Of misschien is hij wel in slaap gevallen. Ja! Okidokie, dag allemaal. Smaller de smal. Dat is een lange baard, zeg. Plopperdeplopperdeplop, Klus. Hoe kan dat nu? Jij hebt opeens zo'n lange baard. Ja, dat is toch eenvoudig, hè, Plopje? Bij knappe kabouters groeit de baard veel sneller. En omdat ik zo knap ben, hè, heb ik als het ware de snelst groeiende baard van het hele kabouterdorp. Klus, ja. Mag ik eens aan jouw baard voelen? Nee. Geen denken aan, zeg. Voor je het weet ga je eraan trekken. En dat doet pijn, hoor. Vooruit, Plopje. Begin maar te meten. Want ik wil taart eten. Plopperdeplopperdeplop. Waarom moet ik nu nog meten? Je kan toch zo zien dat Klus de langste baard heeft? Dus, Klus is gewonnen. Proficiat, Klusje. Dank je, Plopje. Luier de lui. Klus gewonnen. Ik word daar zo moe van Klus te zien winnen. En nu heb ik geen taart. Ja, zeg, jullie zijn gewoon jaloers, hè? Kom, Plop, waar is de taart? In mijn keukentje. Dan ga ik wel eventjes zelf die taart halen. Klus, ik krijg toch wel een stukje, hè? Nee, niks van. Dan moesten jullie zelf maar zo'n lange baard hebben. Klus in de klus, mijn baard... Mijn mooie baard. Kwebbel. Maar dat is jouw baard niet. Nee, dat is een valse baard. Ja, eigenlijk heb je gelijk, ja. Ik wilde jullie gewoon foppen. Tjup, tjup. Dus, jongen, dat is heel lelijk.
ik van jou, ik zal jou. Klus! Klus! Hier, Klus! Leie de lei. Maar dat is gek, zeg. Ik droomde dat Klus een hele lange baard had. Ja, ploppertjes. Later heb ik van Klus die valse baard cadeau gekregen. En nu gebruik ik hem als sjaal. Ja, als het s'avonds te koud is. Zo, dan ga ik nu naar Kabouterdroomland. En jullie weten het, plopper de plop.